We zijn niet per se tegenstander van wie geschaatst. Maar we vinden het wel raar dat in deze tijd, waar de energieprijzen heel erg hoog zijn, dat wij dan, als het doorgaat zoals voorgaande jaren, wij 70.000 kilowattuur aan subsidie in natura verlenen. En dat komt gewoon neer op 35.000 euro in deze tijd. En wij vragen ons af of dat echt de bedoeling is. Wiegen Schaats kon helaas niet voor de camera komen, maar heeft wel een schriftelijke reactie kunnen geven. Een van de belangrijkste redenen voor het doorgaan van Wiegen Schaats is om jongeren actief buiten te laten bewegen. Tevens is het 3 weken lang een ontmoetingsplaats voor jong en oud. De ijsbaan heeft een sociale cohesie en is goed voor de lokale economie. Wiegen Schaats heeft altijd al veel aandacht gehad voor het milieu en het energieverbruik. Vanaf 2013 is er gekozen om alleen stroom te gebruiken en geen diesel. Er is altijd gewerkt met gerecyclede bekers en ook bij de keuze van de ijsbaanleverancier is er gekozen voor een duurzame partner. Nou, er zijn bijvoorbeeld ook synthetische schaatsbanen, dus dat zou een alternatief kunnen zijn. En dan kan het evenement natuurlijk gewoon doorgaan. Maar als dat niet een optie is, en dan kunnen we ook kijken naar alternatieven die ook het vermaak brengen voor alle inwoners. Een kerstmarkt bijvoorbeeld verbruikt minder energie. En zoals ik zei, een synthetische ijsbaan verbruikt ook niet de 40.000 tot 70.000 kilowattuur aan energie. Het gaat er niet om evenementen gewoon te cancelen. Het gaat erom om bewust te worden van het hoge energieverbruik. Terwijl sommige mensen echt in de kou onder een dekentje thuis op de bank zitten. En dat matcht gewoon niet met elkaar. En daar moeten we wel gewoon kritisch naar kijken met z'n allen.